Bonjour, vandaar een Franse recept met kip geraden in gembermostaatsaus. Met ripilaf en gestoofde preien. Ik ga nu beginnen met de boekegani. Peterselie, tijm. Twee bladen laurier. Ik draai ze een beetje zo, die vasthoud met een stukje touw. Voilà. Deze is voor de kip en ik maak nog één voor de ripilaf. Prachtig. Knoflook. Drie stukjes is genoeg. Het geeft extra pieter in dit recept. Dan de gember. Ik laat die stukje gember best grof in een paar plakjes. De serrie. De eerste blad van de serrie weghalen. De staart en de bovenkant ook weghalen. En je snijdt zo in twee. Tak. Hop. En grof een stukje snijden. De kip. Voilà. Hier is de gevreerd. Snijden langs de boot. Ik wil eigenlijk alleen maar de filet hebben. Kijk, prachtig. We gaan de kip even bakken. Warm mijn pan eerst. Voordat ik de boter erin doe. Omdat het gaat iets sneller. Beetje boter. Ik laat licht bruin worden. Dan heeft het een smaak van noot. Als je niets meer hoort, moet je je kip erin doen. Hop, hij zingt niet meer. De kip erin. Hij moet niet te bruin worden. Hè? De gember, de knoflook en de stukje serrie. Voor iets meer smaken doen we een beetje bouillonblok. En dat doe je een beetje hier en daar. Beetje peper. Een mooie zout. Dat is fleur de sel. Klein beetje water. Ruik je die? Volgens mij krijg je nog meer inspiratie om nog mooier te gaan spelen. Hier en daar zit een beetje bruin. Dat maakt de smaak. Hoe kan ik de smaak houden? Dat is heel simpel. Klein beetje witte wijn. We missen eventjes nog de Franse touch. De boekegani. Voilà, hij gaat daar. We gaan de saus maken dus. Dus wat doen we? We doen de room erin. De prei. De eerste of de tweede doe je weer. Dat is te hard. En er zit zand daarop. 1, 2. We gaan de prei sudderen. Wat boter. Voilà. Beetje peper. Prei heeft best veel zout nodig. Een beetje water. En ik laat het zo gaar worden. Ui. Voilà. Kijk, zo moet het zijn en niet anders. Wat boter. In zo'n pan zie je dat alle ui bekleedt de bodem. Elke stukje ui heeft zijn plek in de pan. 400 gram rijst. We gaan de boekegani erin doen voor de smaak. Een deel rijst en twee deel water. Ik heb de oven verwarmd op 180 graden. Nou, is de kip gaar? Je prikt tot de middel. Je haalt het vork eruit. Dus als het goed warm is, dat voel je nu al. Zie je? Deze is warm. Ik haal mijn stukje kip eruit. Op het moment dat ik heb de mosterd in die saus gedaan, deze crème mag niet meer koken. Omdat als het kookt, gaat het schift. Dan is het niet leuk, omdat ik er niks meer aan doen. Ik ga een klein beetje reduceren. Dus wat ik wil een mooie, dikke saus, maar ook niet te dik. De lepel draaien in de saus. En ik kijk zo. Fantastisch. Je moet gewoon Dijon mosterd hebben. De mosterd maakt de saus ook dik. Kijk. Ja, ik heb goed gedaan. Oké, ik ga nu saus passeren. Ik pers de kip terug in mijn pannen. En de saus ook. Ik draai een beetje de kip, zodat de saus overal zit. Dit is klaar. Moment suprême. Is de rijst goed? We gaan even kijken. Wauw. Parfait. Dat was ook heel erg belangrijk. Het is ook heel warm. Mooi stukje prei. Stukje kip daarop nemen. Een beetje saus. Dat heet naperen. Kruiden daarop. Dragon, peterselie, bieslook. Ik denk dat is om te smullen nu. Mm-hmm.